Ken je oma's regel nog? Eerst een hapje van je groente eten voordat je een toetje mag uitkiezen. Dat kun je ook heel goed in de hondentraining gebruiken of om wat meer contact te krijgen of omdat je hond iets wil aanleren. Eerst dit, dan dat. Iets kleins wat ik graag wil voordat je hond krijgt wat hij graag wil. Ik laat het je zien in het volgende fragment. Stel, je hebt twee fantastische speeltjes gekocht met een lekker groot target. Je biedt het je hond aan en wat doet hij? Precies, hij pakt het touwtje. Dus, nou, dan kun je zeggen, wat maakt het uit als je maar lol hebt? Maar trainingstechnisch is het wel interessant. Stel dat ik graag wil dat Coco het bondje pakt in plaats van het touwtje. Dan ga ik gebruik maken van oma's regel. Eerst iets kleins wat ik graag wil, voordat jij krijgt wat jij graag wil. Het eerst dit, dan dat principe. Het ziet er zo uit. Ik heb één speeltje nodig. Coco. Dit is het ultieme speeltje. Dit is het speeltje wat zij het allermeest geweldige vindt wat er bestaat. En dit is de target waarvan ik graag wil dat ze hem gebruikt. Ze pakt hem vast, yes, en ze krijgt de frisbee. Dus eerst dit, dan dat. Een heel klein iets hoeft ze maar te doen. Ze hoeft hem alleen maar even vast te pakken voordat ze krijgt wat zij graag wil. En dat is de frisbee. Los, dankjewel. Bied hem weer aan, yes, en ze krijgt de frisbee weer terug. Goed zo. Los. Het eerst dit, dan dat principe heeft niks te maken met de baas zijn of de roederleider zijn. Het heeft gewoon te maken met een stukje training. Ik wil dat haar graag aanleren. Zij vindt spelen een enorme gedragversterker en heeft zoveel plezier in. En ik zou het leuk vinden als ze dat bondje op de juiste plek vasthoudt in plaats van in het touwtje. Vast. Ga even spelen. De frisbee is al in beeld, hè? Ze houdt hem nog steeds vast. Dat is best wel heel erg knap. Yes! En ze heeft hem weer verdiend. Hoi! Goed gedaan, Koos. Hoi! Yes! Los! En vast. Nou, we kunnen er al aardig mee spelen. Maar er is best wel een trainingstijd aan vooraf gegaan. Ook Coco is niet braaf geboren. Ik ga kijken of ik het al een beetje in beeld kan brengen. Dus datgene wat zij heel graag hebben wil. Yes! En daar heeft ze hem weer. Goed gedaan. Hoei! Dat wilde ik jullie even laten zien. Dus je kunt ze alles leren. Les. Dus.